Ja, verkeerde kant, chauffeur. Hallo, hier Henk Hulpenschoten vanuit Eindhoven, oftewel Lampengat. Over verkeerde kant gesproken, ik ben vandaag op bezoek bij Even Anders. Dat is een gezelligheidsvereniging voor homo's en lesbiennes. Ik heet mezelf welkom in de Queen's Pub. Sinds de homovereniging Spuit zelf uit Bergijk is opgedoekt, is Even Anders eigenlijk de enige roze carnavalsvereniging in Nederland. Ja, zelfs van Brabant. Waar Spuit zelf ten onder is gegaan aan onderbezetting van de Graaf van Elf. En de prins zelfs al werd uitgelachen als de knaap met de vijf poten, doet Even Anders het net Even Anders. Bij Even Anders hebben ze namelijk geen prins carnaval, maar een Jor Heynes. En dit carnavalsjaar is dat Jor Heynes. Naar Cobaleno! En zijn adjudant. Bandira. Want vooral in deze kringen is het heel erg belangrijk dat een vorst een extra rechterhand heeft. Jor Heynes staat bekend in de konterij als een prins met veel aanzien. In Lampengat wordt het roze koppel inmiddels voor vol aangezien en zijn zij bij bevriende carnavalsverenigingen niet langer meer een vreemde eend in de bijts. Bijts? Gezelligheidsvereniging Even Anders is een zeer actieve club. Roze boerenbruiloften, mosselavonden voor de dames en misverkiezingen voor de mannen. Het kan die homo's allemaal geen reet schelen. Maar het is vooral ook de vereniging waar de meeste onderscheidingen worden uitgereikt. Waaronder de dooronderscheiding en het pijporgel. Even Anders is ook een club die vooral haar eigen leden onderscheidt voor bewezen diensten. En ik heb gemeend om daar een bokaal aan toe te voegen voor het minst opvallende lid. Oftewel de Jan Lul trofee. Ik, Johannes Arcobaleno, Siska van de Queen's Pub, regelnecht van Even Anders, jonkheer van de Bennekel, verklaar hierbij dat Ton van Woensrecht de Jan Lul trofee heeft ontvangen voor de minst geringe inzet van Even Anders. Ton, proficiat. Ik vraag me af wie er tijdens carnaval bij deze vereniging de pot bijhoudt. Ten slotte nog de carnavalsweerspreuk. Waak voor een carnaval met dichte mist bij onstuimig weer. Voordat je het weet zie je helemaal geen flikker meer. Tot volgende week.